Mijn naam is Chris Blom en ik werk bij de eenheid die heet Educational Staff Development. Wij doen docenten professionalisering, dus bij ons in de groep zit ook de BKO en de trainingen. En er zit ook de ondersteuning van de docenten wat betreft het ICT-verhaal. Waar we het ook aan meedoen, dat is de Edu Sportorganisatie. En wij hebben het hier in Wageningen zo georganiseerd dat we aan de ene kant vanuit het onderwijs werken, dan met name vanuit Edu Sport, vanuit Educational Staff Development. En aan de andere kant hebben we de IT-groep. En wat we hebben gezegd is, wij werken gewoon samen vooral. Wat we normaal doen is, vanuit Edu Support zijn we verantwoordelijk voor de leeromgeving en voor onderwijsontwikkeling. Dat is onze insteek. In de afgelopen periode hebben we dat vooral gedaan vanuit het idee, wij stellen van alles beschikbaar, docenten gaan ermee aan de slag en we hopen dat we die docenten ook een beetje bijhouden voor wat betreft wat ze er allemaal mee doen. En dan hopen we handleiding online op de record te stellen en dan kunnen we ze er verder helpen. Dus dat gaat prima. Dus we doen vragen van docenten, we doen trainingen en cursussen en we krijgen dan te maken met onderwijsinnovatie en in de toenemende mate distance learning en MOOCs. En daar begint het te wringen. Ook dat is weer een kwestie van hoe organiseer je dat? Leg je het los van de organisatie of stop je het er binnen? Tot nu toe stoppen we het er altijd binnen. Interessant. Heeft echt voordelen. Heeft ook nadelen. We zijn aan het leren gegaan. We zijn aan het doen gegaan. En eigenlijk was een van de eerste vragen, hoe gaat de leeromgeving eruit zien? Die kennisclips, veel docenten starten daarmee. Hoe gaat die studio eruit zien? Dat was eigenlijk ook onze eerste startpunt. En hoe gaan we het ontwikkelen van vakken dan ondersteunen? Dat waren de hoofdvragen op dat moment. De huidige leeromgeving is een portal. Dat is Blackboard, dat is Turnitin, hebben we eraan vastgekoppeld. We hebben Presentations to Go als onze media-opname voor weblectures. We hebben QuestionMark voor toetsen. En alles wordt op een studentenadministratie en rooster geplakt. Dat is wat we hadden. Dan is de vraag, hoe ziet die leeromgeving eruit? We hebben wat plaatjes geschetst, zo eentje. Van wat willen we eigenlijk? Wat we eigenlijk willen is een leeromgeving met een duidelijke leerlijn voor studenten. Ze moeten overzicht hebben. Bij voorkeur ook een leeromgeving waar de docenten overzicht kunnen houden. We willen een helder linkermenu. We hebben dat leerpad nodig. Een structuur van stappen, leeractiviteiten. We willen misschien iets met synchrone interacties en we willen zeker iets met filmpjes. En dan, die interactie. Dat is van meet af aan een punt geweest. Hoe organiseren we onze interactie? En dan niet alleen interactie tussen docenten en studenten, maar ook studenten onderling. We hebben verschillende gesprekken gevoerd, discussie algemeen. We willen graag dat de studenten elkaar kunnen vinden over de inhoud, over de informele uitwisseling, over rond de koers. En eigenlijk is dat een discussie zonder sturing. En die moet je dan ook niet willen organiseren. Laat dat over aan wat er gebeurt. Zet een discussieforum neer als een docent zegt, ik stel dat beschikbaar, prima. Gebeurt. We hebben de discussie nu van de aanbesteding van de leeromgeving. Ik weet niet of jullie er ook mee te maken hebben. Maar daarin is de cruciale vraag, als we toe willen naar een kern-LMS, een mager kern-LMS met flexibele schil daaromheen, hoe ziet dat er precies uit? En volgens mij is het leerpad de punt van overgang. En waar zit dat leerpad precies? En wie is daarvoor verantwoordelijk? In welk systeem doe ik dat? Dat is ook tussen Feedback Foods en Blackboard continu de uitdaging. Waar doe ik wat? Het leerpad heeft twee uitingen. Eén voor de student, de volgorde van dingen die hij doet. En dat hij weet, ik ben op tijd, ik heb een overzicht. Welke stappen moet ik zetten? In feite kom ik straks op terug in je ontwerp van onderwijs, is dat je serie van studentactiviteiten op een rij. Maar een docent moet daar overzicht van hebben. Dat is de andere kant van hetzelfde leerpad. En daar prik je dan dingen in en je prikt daar ook die interacties in. En dan begint het ingewikkeld te worden, want die interacties, nou ja, hoe ga je dat organiseren en waar ga je dat organiseren? We hadden alleen aan het begin van de opstart, september, ook een aantal problemen die te maken hadden met opschaling. Als je zegt, ik heb een experimentele tool, je gaat opschalen, oei oei oei, dan krijg je leuke, interessante probleempjes. Die hebben te maken met bijvoorbeeld, het was van origine een open tool. Het is echt een student geïnspireerde open tool. Maar als je daar zegt, ik heb een homework folder met rechten en ik wil dingen niet zien, pas dan als dan. En het is niet in die tool op de IT-kant goed in. Dan loop je gewoon tegen problemen aan. Daar zijn we echt tegenaan gelopen. Er waren een aantal momenten dat ik dacht van ik zak door de grond. Maar verder, het is verder goed gelukt. Studio, dat was een avontuur op zich. Ik had het lijstje op een gegeven moment staan van de diverse mensen. En ik dacht, moet ik Rolf daarbij zetten of niet? Want Rolf heeft zich overal tegenaan bemoeid. En terecht. Heeft ontzettend getrokken aan de studio. Ook simpelweg omdat er een gebouw zat wat leeg stond, waar hij een ruimte kon krijgen zonder al te veel gedoe. Dan gaat de vraag spelen, wat gaan we opnemen? En hoe dan? En wat is überhaupt een opname? Nou ja, de kennisclip.
Dan geldt meteen de vraag, wat verstaan we door een kennisclip? Op dit moment hebben we een stuk of 6 formats die een docent kan gebruiken. Hoe neem ik op? Waarop neem ik op? Sta ik achter een ding, achter een desk of ga ik bij een tafel staan? Dus daar kunnen docenten dan in kiezen. En dat levert ook meteen een workflow op voor de docenten. Waar begin ik mee? Welke workshop moet ik eigenlijk doen? Wat moet ik weten? Wat moet ik meenemen naar de studio? En daar beginnen we steeds beter op ingespeeld te raken, dat we dat proberen vooraf te realiseren. Dus het is uiteindelijk, dat hele opnameproces, een onderdeel van een heel traject. Er komt van alles achter vandaan. Het is opnemen, het is managen van de opname, het is het eventueel editen, veranderen, het uitleveren en het gebruik. Daar zijn we ook tegenaan gelopen. Opslag van materiaal en het ontsluiten van materiaal. Dat is ook een dingetje. Nou staan straks al die kennisclips terug. En hoe vind je ze dan terug? Metadata wordt ook een punt. We hebben het nog niet goed ingeregeld, moet ik zeggen. We weten wel hoe we het willen. Het bibliotheekproject is gestart, dus die zorgen dat het ontsloten kan gaan worden. En we moeten inregelen dat de docenten dan de juiste data op het juiste moment inleveren. Waar het me hier om gaat, is dat we steeds meer van dit soort schema's krijgen. Schema's waarin we bijhouden van welke filmpjes komen waar vandaan, wanneer worden ze opgenomen, welke stappen we moeten met de filmpjes door, om ervoor te zorgen dat we uiteindelijk komen met de situatie waarin elke clip van metadata is voorzien, op de juiste plek staat, dat we de juiste link hebben en dat we weten dat die op de juiste manier... Nou, dat hele proces, dat moet ingeregeld, dat was een uitdaging en dat blijft het ook nog wel even, maar we worden er beter in. Een student heeft een probleem tijdens de toets. Wie belt die op? Nou, eerst de helpdesk van de remote proctoring. Prima, lost hij het op. Of niet, wie belt die dan? Vaak de docent. En dan? Waar komt het dan terecht? Hoe schalen we op? Allemaal van dat soort kwesties die we met elkaar moeten uitvinden en oplossen. En procedures die daarop moeten worden geënt. Interessant. Wat we ook hebben gedaan is de Teaching an Online Course. De moderating cursus hebben we opgezet. We zijn begonnen met de cursus van Elevate. Die was voor een deel ook al in Delft gebruikt. Toen hebben we Delft bekeken, want die stond dan in Blackboard. En toen hebben we gezegd van ja, deze gaat eigenlijk te veel in voor onze smaak op het maken van lesmateriaal. Ik wil veel meer ook toe naar het modereren. Dat hebben we erin gebouwd. En die hebben we hier toen laten lopen. En dat is echt ook wel een goeie. Dus dat betekent dat moderatoren die nu bij ons die cursus straks moeten doen, uitvoeren, in de moderatie staan, een paar tips meekrijgen en zelf ervaren wat het is om. Hoe ondersteunen we die docenten nou? Zo'n schemaatje, dat is in feite de studiegidsbeschrijving. Maar daar moet je wel mee beginnen. Dus wat staat er bij jou in de studiegids? Wat zijn de leerdoelen, wat zijn de werkvormen? Nou, algemeen. De tweede kwestie van hoe je daarmee omgaat met docenten. Dat geldt ook voor die derde. Je kunt schema's hebben met, dat zijn wat meer de onderwijskundige schema's. Wat is mijn leeractiviteit? Wat moet een docent precies doen? Is er een interactie, ja of nee? Wat is lesmateriaal? Dat soort schema's, dat kan je vaak bij het ontwerpen gebruiken. Die series, daar zijn we nog mee aan het experimenteren. Wat gebruik je wanneer? En vaak is dat afhankelijk van de situatie. Deze gebruiken we zeker. Want dat is het materiaal wat je moet inleveren bij voorkeur bij de studentassistenten die we hebben ingehuurd. Want inmiddels werken we veel met studentassistenten om te zorgen dat het hele stroom van bestanden en clips en dat soort dingen, dat die gewoon loopt. Dat betekent ook dat we nu, en dat is het verschil tussen wanneer gaan docenten aangevuurd worden of wanneer gaan docenten aan ons trekken. Aangevuurd worden dat kan, maar dat is niet genoeg. We moeten aan ze gaan trekken. Dus we hebben nu schema's van wanneer moet het vak online, wanneer zijn de perioden waarin we studentassistenten willen laten bouwen, wanneer is het rode moment waarop we graag alles willen binnen hebben. En die schema's die moeten we steeds verder implementeren, want anders gaat het niet goed. De MOOCs kunnen we nu vergelijken met distance learning. En het vergelijken van de diverse aanpakken en werkwijzen, dat helpt ook. En ik hoop dat we daar steeds meer naar één werkwijze toe kunnen. En de rol van de docent. Als ik het goed heb, gaan we toe naar een docent die voor een belangrijk deel ontzorgd wordt. Dus een hele hoop gedoe niet meer aan zijn handen heeft en in staat is om flexibel in die diverse contexten van het ecosysteem zijn ding te doen. Op de dingen waar hij goed in is. Vakinhoud en echte interactie met studenten over terugkoppeling en dat soort dingen. Ik denk dat heel veel heeft bijgedragen. Aan de ene kant dat we een leeromgeving op orde hebben kunnen brengen. Dat we intensief met docenten hebben kunnen samenwerken daarin. Dus dat er een hele hoop groepen mensen hebben betrokken zijn geweest bij dit initiatief. Zowel van communicatie als van beleid, als van de uitvoering, als van docenten, als van de IT-ondersteuning. En die hebben gezamenlijk gezegd, we gaan met elkaar dit maken. Volgens mij is dat een van de belangrijkste elementen om dit goed te doen. Als ik kijk naar de totale ontwikkeling van online modules. En waar ik het meest enthousiast van word, is dat we in staat zijn om... want de uitdaging was altijd van informatietechnologie.
kunnen we ook het leren verbeteren. En dan niet alleen de administratiekant en de lijstjeskant en de Excel-sheets die je uit handen van docenten neemt, maar echt wat dieper in het leren. En in het online leren moet dat gewoon gebeuren online. En dat lukt. Dus dat betekent dat we langzamerhand veel beter die docent kunnen helpen met het maken van ook on-campus materiaal, waarin we scherper en beter kunnen leren aan de ene kant. En het werk op het gebied van die lijstjes en het bijhouden van wie zit in welke groep, welke groepsindeling moet ik hebben, dat soort onzin, dat we dat ook uit handen van die docent kunnen nemen. Dus ik denk dat we daarmee die kwaliteitsverbetering kunnen realiseren. En dat vind ik heel mooi.